Een hoes vol beren hebben we, jongens. Je bent net wel op een hals, Helly. Ja, goed zo. Oh, denk om die mouwen, joh. Ben je nou jonger of ouder? Als ze... Oh, las. Oh, je wordt echt toetjes, ja. Ik heb het zelf voor me. Ach, dat is extra. Hé, mem toch. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ga de hele morgen de west mij type. Ik ga nou correct even wat eten. En Beppe Klaasje had Ildo gebracht. Die lijkt nou even op bedje. Dus ik zal nou nog correct even verder type. En dan van een middag staat er iets super leuks op de planning. Want us Born die hadden 2 nestjes met jonge Sint-Bernard pups. Sint-Bernard pups. Dus Born had een nestje, 2 nestjes, maar jongens Sint-Bernard pups. En we maaien even komen te zien. Dus alle bandjes binnen vanmiddag bij Beppe Klaasje. Maar ik zei, ik hel je ze toch correct even op. Om eventjes bij die pups te zien. Want ja, ik ga ze al even een keer pensioen. Echt super cute. Maar het is echt wel heel leuk om even met de band heen. Dus ja, aanstaan op puppy besieten bij de Born. Ik zal nog correct even verder typen. Zaken die zo met Rolf Jan hier komen. Want ja, Rolf Jan zei, ik wil de puppies. Ik wil wel even chef van Paak en Beppe. Ja, ik ben natuurlijk zijn familie, zijn Paak en Beppe. Dus die zei, ik wil wel even maaien. Dus dat belooft een hele gezellige, drokke beesten bende te worden. Ik ga nog even typen. Ik zie hem zo weer via het net te abonneren en te liken. En ik neem jullie weer mij. Nou, ik ben benijd hoe Ad Zaken en Rolf Jan thuiskomen. Want check. Het waar past hem wel gewoon het thema van de middag. Hoenenwaar. Nou, dat is geen puppy, dat is echt hoenenwaar. Bah. Ik ben benijd hoe... Ik denk dat ik aan om 2 droege setjes matten. Wat denk je hem? Ik verwacht je ze wel als moment. Nou ja, we zullen het wel zien. Ik denk 2 droege... ja, versopen katten nemen ze dat dan, hè? Ja. Geen honden, maar versopen katten. Saki? Zullen er weer wezen, jongens? Wat denk je? Ja, zaken weer kletsen. Dit maakt me... Dat is echt klets. Rolf Jan is nog even naar Hoestek in de zooi met droeg zonder aan. Omdat zo'n krek bij. Ja. En toen begon het ineens, het viel echt of het weer echt hele dikke druppels. Ja, ik zei al op een vlog, maar ik zei, die ben aan een klets. Oh, dat is Rolf Jan ook al. Ja. Dus toen dacht Rolf Jan, ik klein met thuis maar even om. Ja. Goed idee. Waar is hij? Ik kom er ook zeggen, een auto. Daar is er je. Ik ben droeg. Wist ik helemaal klets, hé? Ja. Ja. Ildo is er al. Maar een beetje wekker worden. Hé, nou je me top binnen. Ildo moet een beetje wekker worden. Ik wil een liedje in vallezen. Want ik ben mij een boek aan het schrijven. En dat gaat een beetje over Jimt van en een beetje over Ildo. Zal ik een liedje vallen? Vind je dat leuk? Ja. Oké. Nou, Sjen, ik ben bij het laatste. Wat is het leuk. Oké, nou. Dit is ergens midden in het verhaal, ja? Hatsjoe! Zoen, zei jij, zei Zaken. Dat wie ik net, zei Terje. Bist u dat vlaggie? Nee, dat wie ik net. Ik ben zo fit als een bijker op vlaggie naar beneden. Hatsjoe! Jere ze tussen de ton. Het komt derwaai. R.J. wies naar de ton. Sjug efkes. Sjug efkes? Sjug zelfs. Dat was toch alles, zei Zaken. Vlaggie komt ondertussen naar beneden en giet bij Zaken op het schouder zitten. Laten we maar eens allen gaan, flustert Vlaggie. Zaken pakt het skepnet vast. R.J. pakt de amer met de glinsterende luchtjanende kwal. Dicht bij nou en mijn lietse stapjes rennen ze richting de ton. Stapje voor stapje. Hatsjoe! Ja, ze wij. Ze schrikken. Doe een stapje te bek en Sjulk was schrokken aan. Zes dood dan wat? R.J. troot Zaken wat naar voren. Waarom ik? Wat moet ik zeggen? Snauwt Zaken naar R.J. waarom. Oké. Daar ga ik dan, flustert Zaken. Waar is daar? Komt de vastkien. Wie binnen? Net bang voor die. Zaken zien stem trillen te roeien. De ton beweegt. Dan rolt er een apel van efter de ton bij richting de jongens en Vlaggie. De jongens sjurren maar qua vol angst om. De tonnen werd aan de kant scheuren. Hey hoi, ik is het, Ildau!
Nou, wat vind je daarvan? Je bent een beetje bang van Hilda, hè? Ja, ik zei dat. Wil je hem doen net? Wat vind je daarvan? Dat er nou niet in een boek is, hoe je? Leuk. Zo zet je hem in videoclips en dan zetten we niet in een boek. En er is ook nog een leesboek die is speciaal voor ongeveer je leeftijd heet. Dus kun je maar zo mooi als eerste lezen. En het verhaal heet, of de titel kennen verhoren, maar Zaken ontdekt een wondereiland. Dus er gebeurt van alles. Nou, ik zal Ildo even in de kleer steken. En dan gaan we aan naar de puppies. Je bent er wel klaar voor, hè? Nou, het is gelukkig even droeg, jongens. Dus we kunnen droeg hoe komen, dat scheelt. De bijna lezen nog. En wat lezen. Tje. Wat waait het? Net jongen. Zag ik net zo veel op jou, hè? Maar we kunnen de hele lezen dan wel, ja. Oh, wat een waarheid, jongens. Jongen. Ja, dit is een kop, man. Niks hoor. Gauw naar de puppies daar. Die wil lekker waren. Later. Een hoes vol bijen hebben we hier, jongens. Je bent net wel op een hals, Helly. Ja, goed zo. Dat is maar mooi, toch? Ja, toch gezellig, toch? We werden de pups ook om bijen. Ja, precies. Nou, dit nou. Worden er... Kan ik scoren? Of worden er... Kerkskolen, ja. Hey, Welkom, pups. Lees heel nou. Ah, prachtig. Ja. Wat mooi, man. Zal je het alsjeblieft? Hier doe het thuis maken of op een peuter? Thuis, hè? thuis. Ja. Oh, jongens, maak dit eens even schön. Oh, dit liet je toch wel correct knuffelbeerkes. Oh, hoe geht's je? Hey. Hallo. Oh, daar ben nog twee. Oh. Dit is Die lang. Die is echt niet. Verder. Daar ben je zo. Jara. Ik zou aanstiekem hier in de bossen trouwen. Ja. Oh, wat een schatjes net. Hey Poppy. Wat is dit gek? Wat bent je een knap doet. En ze was zo lekker rustig. Ja. Wat heerlijk. Ik wist dus niet dat iets heel erg droog. Oh. Welke vis toen mooi, Lois? Hey. Die? Die is mooi. Ja, die vind ik echt mooi. Oh shit, zit hier tussen me. Oh. Ik ben hele volle. Ja, hoe volle ben je? Tel ze eens even, Lois. Ja, twee truien. Ik vind mijn spiekerjurk mooi. Ja, hij denkt, ik wil ook zo'n mooi jurkje, hé. Maar ik ben een size. Dit de size, Lois? Ja. Wat vind je van zaken? Heel leuk. Heel leuk. Oh, machtig. Mem, daar zit hij met wachten. We gaan de hele tijd. Mem, je kan vriendje maken. Ah, Shaki. En jij kan een vriendje. Ik heb ook een vriendje. Kijk, een vriendje. Al je vriendjes bovenop je. Oh, Shaki. Oh, zakken. Dit is Jasmin. Hoe heet die? Jasmin. Ja, dit is hoor je hem, hè? Oh, dit is blauw jaar. Ik is die mooi groentje. Oh, prachtig, hè? En hij gaat al eerst op school. En hoe heet die dan? Oh, die doet hij in de boekhouding. En hoe heet die dan, Jan? Johnny Cash. Oh, dit is Johnny Cash. The Man in Black. Jan en Johnny dat. Boem maar Jan en John. Ja. Johnny Cash. Hallo. Oh, je wordt echt toetjes, ja. Oh jee. Nou, brengen ze weer om. En dan sjewaan ik nog een beetje oornestje, want er is nog een nestje. Als je ga goeie hulp, Sjukwa. Hey. Hier de kraks bij, Hilda. Er is echt, maar eerst heb je zwerren sinds het bomen aan. Net baby zwerren, maar uit van hoeshoentjes zwerren. Is dit zwerren? Dit is echt grit, maar heel Mooi Ik zou willen zwerren. dat ze opleggen. Oh, mooi Die baby. schatjes.
Dan is ze net Zo groot wussen. Ja, nee, dan kan ze die haast tillen. Hey. Tja, hallo. De haast lekker groot als boer Marjan. Wow. Oh, prachtig. daar is lekker grit als de holen van de Mooi. Nou, gaan we naar het volgende nestje. les hè, Rob. Wat een gezelligheid. Nou, maar daar maar even zien. Doe eerst maar eens. Ik zeg het al vaker. Ja, jij wil helemaal. Vaker hoor. Ja, ik wil dit erbij. De liedjes even die ook stink. Oh, ekkeltjes. Ze doen heel wel op mijn moeder. Ja, echt? Hoe vies dat jullie? Die is crunch. Hier wordt een slikje, hé. Shumi, hebben we hier al een favoriet, jongens? Ja. Welke, Rolf Jan? Oh ja, dat is wel heel cute, ja. Nou, en wat denk je, jongens? Ben deze nou jonger of... Oh, denk hem die mouw even. Ben deze nou jonger of ouder? Oh, las. Ik ben net los. Zo, gauw mee. Ben je deze nou jonger of ouder? Wat denk je? Ouder. Een wiekje ouder, Jerk. Ja, het scheelt net zo vol, hè? Nou, ik is wel chef, vind ik. Ja, ze blaffen. Nou, maar ze ben ik wat grutter, toch? Ja. Ik vind ze niet. Dit is te leuk voor je. Dat is vet cute. Nou jongens, zei ze hem even een dankje watje en boven Ted en Geertje. Dankjewel. Bedankt dat we even share mochten en ze ben echt heel prachtig mooi lukt, vind ik. Oh, te schattig. Ik geloof dat ze nog wat lekkers krijgen. Nou ja, vooruit. Je zei ze, nee. Nee, nou. Nou wel. Oh jongens, wat een feestje hier. Ga je maar wat weg. Beb en haar roedel. Hé, mijn koffie, denk Beb. Lekker koffie. Koffie. Oh, ik help die. Ja. Nee, dan hoor ik heel weg. Hartstikke goed beet. Ik wil die net omloeken. Ja. Ik heb het zelf voor me. Ach, dat is extra. Hé, mem toch. Tja, dit is wel een mooi hekje voor die. Als toen die in de jas daar nou zo aan hingen, dat we dat eens leren. Want over de vlier vind ik hem net zo leuk. Nou, is dat die een hekje? Oh, praat? Ja. Lees eens even de jacht. Alles even een beetje netjes, jongen. Ik ben bloot bezig met hem. Deze met mij. Ja, zo. Hallo. Ik zeg, die snap ik. Ik leid deuk. Hé, zeg die skommer en bij de kachel zetten we die met klets. Zo droeg het mooi. Wat is toen nog waar? Oh, dat is klaar. Hé, waar gaat mij om Rolf Jan tussen te brengen? Want het is heel vies waar. Ilde voor mij? Ja. Nou, kom maar jongen. Zeg ik doe ietsje naar jij? Doei. Op. Nee, er is je noes. Oh, jekkes, viezer. Gauw in de auto. De wien. Oh, een voetklets. Ah. Ja, we zijn weer thuis. Nou jongens, we hebben een hele enerverende dag. We gewoon van de morgen heb ik druk aan de typen best, maar het boek dwaande west. Van de middag ben we even op puppybezieten west bij boerman Jan en boervrouw Ted. Saak had mooi met Ildo, met Rolf Jan water. En Ildo had mooi met Loos en Franke water. Oh, hoe gaat het? Wie het de sok? Nee, precies die nog hoenenbakken daar. Oeh, bijna krekt. Krekt net. Nou, en ik zal nog even niet sieren en dan zet deze daar weer op. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill app te downloaden van die tablet als telefoon. Want een nieuwe vlog. Hoi hoi!